Stay Hơi tua Ngay đây Bon Chúng ta chuồn Này bóng có này màu Nè bụi thông ghẹ strawberry Thông quá nó bụi nè Hier bij ons Friese brood. Ja! Dan kijk ik naar de jury. Ja, dat klinkt wel duidelijk. U is prinses Amalia. Nou, dat betekent... Nơi này thao cái mà Prinses Amalia. Koningin Wat sprang er al 4.000 Strawberry Yay Ja, die wil je hebben, hè? Ja. Strawberry Ala chị nhâm strawberry dân mà Familie dus de ijsvloer op. Nhâm mà thông chừng kia nè Mà Familieleden ook echt die ijzers onderweten. Voor Willem-Alexander is een speciaal juk klaargelegd. Natuurlijk niet exact dezelfde, maar het lijkt wel heel erg op een jakje wat hij aan had in 1986. Toen hij dus ook hier voorbij kwam bij dat keerpunt in Dokkum tijdens de Elfstedentocht. Nou, Maxima gaat schaatsen dus. U gaat zich op het ijs wagen. Ja, ik weet, misschien krijg ik er zo spijt van. Het was in 1986 ook het keerpunt in Dokkum, waar de koning zijn stempels heeft gehad voor de Ja, Elfstedentocht. goed Tom ja Is ook nog een droom voor u geweest, de Elfstedentocht? Nou, ik heb er wel voor getraind de laatste keer dat we dachten dat het ging gebeuren. Dus, en ik ben lid geworden. Weer een nekloot Toen het dus nog koud was, maar sindsdien mijn lidmaatschap ook behoorlijk in de ijskast beland, zou ik zeggen. Willem-Alexander op de schaatsen. Stempelkaart wordt even gezocht door Amalia van haar vader. Dan gaat hij denk ik even terug. Ja, goed Tom ja